Nou, we gaan zo meteen een stoelendans van. Dat is bij u altijd een groot spektakel. Nou, op het laatst springen we elkaar hoe de een heen. Hey, vrouwtje. Ja. Waar je hem nou als eerste te pakken? Ja, Vera. Vera natuurlijk. Hoe gaat het, Vera? Ja, goed. Kapot. Ja. Maar ja, toch winnaar, hè? Jazeker. Nou met mezelf, hè? Ja, maar nou met mezelf. Oh. Zenuwslopend. En aan het begin van deze dienst in de feesttent mogen wij elkaar begroeten met hele oude woorden uit de boeken van de psalmen. Amen. Nou ben ik haast 18 jaar predikant in Ustwarten. En elke snij dat we het eerst hebben in Vosgeren, nou haast elke snij dan zei Pieter us Koster, ik kan een glaasje wetten de del zetten, ja? Of hij leren een bierke. Hij zit er. Dit is een historisch moment, mensen. Nou, het zou mij elkaar te vieren dat wij hier, nou, zou verschillend als wij alle binnen, mij elkaar hier nou de chance vieren. Het zit er haast op. Als je even de tent opbrekken, leeg haal je nou opbrekken, dan is het klaar. Hoe is het met jou? Ja, best. Alleen wat op staan, maar dat wordt hartstikke best. Ja, helaas. Het zou snel gaan, voordat het wees dan weer dat weekend weer voorbij. Hoe laat wie het? Ik gooi het hier voor jou. Doe je thuis. Dus net meteen. Nou, jouw stralen nou wel, maar je hel wel het lied zeggen. Nou, op zich, die wal hieronder die hing juist op mijn wang. Dus ja, het is 4 uur ook slepen en dan ben je er weer. Nou ja, ik heb van de week wel weer een keer uitslepen of zoiets ergens. Oh? Ja, zou je hierbij komen? Nou, mooi de water geweest al. Mooi slag. Ja. Jong en hard, alles bij elkaar. Ja, dat past al weer aan, hoor. En als je dat bij ons leert, jong en hard, hartstikke mooi. Het is altijd weer boven verwachtingen. Daar heeft er nog zelfs wat zin in, dus dan moet het dan niet meer bij wie het zien. Maar het weer gewoon beter dan verwachten. De speeltjes weer leuk, de keertjes weer leuk. Nou, de feest weer leuk elke jaar, dus ja, gewoon net beter eigenlijk. Nou, wat we hier van binnen, dat is dus de culturele avond. Zo, wat een mooie zak, kan ik daar even op blazen?